delegage, zei hij. Optocht. Een optocht. Een wedstrijdje? Wedstrijdje, dat is toch net eerlijk, doe eens op een fiets. Oh, leuke wedstrijdjes. Leuke wedstrijd. Een eigen vlag. Ik breng de bandjes even naar Beppe Klaasje. En dan ga ik aan even een slag terug het hoes, want dat moet er gebeuren. Even lekker hemelen. Want ja, je de bandjes bij gaat het werk net zo goed, hè. En ik heb een mooi bordje. Nee, zo. Schiet maar eens even. Oeh, nee, paak het nee zo'n helle. Nou, dat moet ze brengen. Ja, brengen ze, hè. Ik heb hem er Ga je het nu op racen? Race maar heen, joh. Ik rijd het nu op. Race maar weer op. Wow, kabam! Ik zie de mensen wat brengen en dan zit ik gewoon de slag. Dit is wel typisch TIF, denk ik. Want ik ga nou de hand vrij, de bandjes bijvoorbeeld. Dan denk ik van, nou had ik de tijd om echt even wat te doen. Nou, je hebt het al. Oh. Ik ga het hele hoes even leeghellen. Alles er even lekker uit. Ik zit nog even de plantjes pakken en even die bakken misschien er nog uit. Want dan kan ik echt rigoureus keer maken. Maar dat is wel echt typerend, want let op. Het lijkt wel Farie, een Farie keer maak. Het staat alweer mooi boeten op het terras. Yeah. Nou ja, dan kan dat lekker even een soort van luchtje. En dan kan ik je binnen gewoon even een hele slag doen. Heerlijk. Het laat me gewoon. Boeken maar stoepboeten blauw, hè? Want jou hebt weer niks. Muziek daarbij. Ja, zwart is heel mooi, maar zwart is wel heel besmettelijk. Hoor al staf. Bijna klaar. Ik laat je maar aan het resultaat lezen. Het zweet niet hier. A few moments later. Tada! Oh, knuffel lijkt nog net de jocht. Ik hou van jocht, netjes en oprommen. Maar in de huis moet ook geleefd worden. Dus de mij heus wat rommeltjes lezen, altijd maar een beetje wat eigen netjes is. Nou ja. Nou, eerst in de douche en dan het met de bandjes staan. Een van mijn beste vriendinnen, Mariam, komt mij de trailing en haar orendochter cadeau. Ja, je hebt het goed, een trailing. Meestal ga ik naar Hatta, dat is natuurlijk wat praktischer, maar ze vindt het zo dan ook wel leuk om er even uit. Dus nou, ik zei, kom maar even deel. Dus ze waren, zit je met een kennis met meidje later. Later. Ze komen correct het hier op rem. Nou ja, ik zeg even helpen. Weer extra handen is net verkeerd. Dus, hallo! Oh, Boeken zei dek hoi. Hallo! Hey, Sil! Hey meid! Zaken wachten toch op die? Die heel zo zin in, dus toen komen ze dus hé. Wat gezellig! Kan je nog visite? Yes. Yes! Leuk man. En de triplets zitten hier? Yes. Hey! Wat zien jullie mooi! Hallo! Hey Matties! Kom je maar even bij Tante Tim op bezoek? Dat is leuk. Daar gaan we. Een hele delegage, zei hij. Optocht. Een optocht. Oh ja. Meid van ons dwarsfeest. Ja, 101 meid, ja. Dit is Aad.
Dit is Ilse. En dit is Jente. En Silke. En Sake. En Ildo. En Marianne. En Tiff. Nou, hoppa. Bende compleet. De band is compleet. Hij had zijn trekker weg voor je. Ik zei, ja, gewoon hier naar het roet en al... Wat doe je ze trek? Denk ik, ja. Hij heeft weer weg op de trekker zitten natuurlijk. Ja. Dan ben ik eruit de hond. Die ben ik eruit. Hondje, woef woef. Geen poes. Nee, geen poes. Alles is poes. Ja? Kijk, jij zal. Oh, wat ben dat? Pietjes? Die zijn mooi. Pietjes, hè? Zo, dan steek je maar hier op mijn zaak, hè? Maar hij wel. Dan moet ik het zien. Ik heb ze even te pakken. Oh, sorry. Moet ik maar net zien, want wij zijn al die keutels. Weet er al je keutels? Ja. Hier. Volle. Leuke knietjes, Jente, hè? Is de beestjes wel heel mooi? Oh, schat. Die staat een doosje. Ja, ze begint ervan te doen. Oeh. Nou, Sheriff zet er nog een tralie uit te proberen te doen. Het wordt net lang meer. Au, nee, dit is mine. Dit is je push. Knietje. Mine. Ja. Ja, wetter. Je zet wetter in. Kun je ze drinken? Zie je, laat ik naar ballen zitten. Kun je ze wat terug in drukken. Jammer een knietje. Mooi. Hoppa, je bent wat ballen. Oh, sorry, schrik niet. Nou, dan gaan we weer. Wat gezellig dat je me weer een Silke heeft. Vind ik leuk. Ildo is weer wekker. Even kijken. Zullen we zien of we Zaken vinden kunnen? Zaken is nog ergens. Maar de jeugd, ik denk een persoonbeeld. Even zien. Zullen we zien dat Zaken hier is? Zaken. Oh nee, jawel. Ja. Hey, Zaken. Doe eens mij, jongen. Neemt de fiets mee? Ja. Oké. Hey, doei jongens. Doei doei. Pak de fiets maar. Wedstrijdjes, dat is toch net eerlijk, doe eens op een fiets. Oh, leuke wedstrijdjes. Leuke wedstrijdjes. Leuke wedstrijdjes, dat Zaken. Laat maar rijden. Laat maar rijden. Hij heeft een lekker broodje. Oh, lekker, lekker. Wat hast du lief broertje en lief zusjes, hé. Nou. Ciao. Hey, doei doei. Tot de een keer. Dag Silke. Doei. Zulke maar ik ben vast. Dus ik Oh. Ja, dan. Ik zwaait nog in. Zijn handjes, hè. Hey, doe maar aan. Tot de een keer, hè. Doei. Nou, dat wint ze weer. Dan gaan we weer naar huis.